Het was de mooiste tijd van mijn leven. Ik ben hier 40 jaar in Kaam als Hollander. Dus ik heb me hier even invluchten moeten, maar dat is me aardig gelukt. En ja, ik heb gewoon een geweldige tijd aan. Frank Roest gaat na 40 jaar met pensioen als bistendokter. In die periode had er iemand aantinken die er net kou 40 zil. Toen op een gegeven moment kwam ik bij een boer en die zei, oh, hebben we weer zo'n een groentje. Wat mat hier, maar dat weer een koe met de baarmoeder eruit. En hast dat wel vaker doen, wie is de vraag? Ja, dat had ik wel vaker doen. Wie net zo, maar ik hiet wel vaker doen, zei ik. En het ziet er ik me samen weer in. En toen zei ik ten afloop, nou, koers wel zien dat ik het vaker doen. Nou, ik zei, dan mag ik nou eerlijk wezen. Dit was mijn eerste keer. 3 eerlien is Roest al ophouden als mei-eigenaar van het bedrijf, maar nooit hij volslijn ophouden zil als bistendokter, is hij blij met de mensen die hem opvolgen zullen. Daar zit mijn dochter bij, die zit erbij. En nog een dierenarts en Gerrit. Dus het bloedt ik wil een beetje in een familie. Ja, zeker. En daar ben ik wel grutsk op. In principe dan gaat Marielle meer dus, de taken van mij overnemen op dit bedrijf. En daar had ze wel zin in. Zeker. Zeker weten. Ja. Ja. Het belangrijkste is dat ze plezier in het werk heeft. Dat is het allerbelangrijkste. Maar dat lukt hier wel. Dat gaat zeker lukken. Nee, daar zit ik niet over in. Nee, dat hoeft ik net. Nee. Na 40 jaar lang werkje, moet Roest nou zijn tijd op een orenwies invullen. Maar daar had er al wat op betocht. Nou, stilzitten is geen optie voor mij, want dat heb ik nog nooit gedaan en dat ken ik helemaal net. Ik doe wat vrijwilligerswerk in Tjerken en in het dorp. Ik ga me opjongen voor een tekencursus. Die ambitie heb ik nog om dat wat te ontwikkelen. Ik had er ook wel zin in, zeker. Ja. Ik ga het missen, dat weet ik zeker. Maar er komt weer wat oors voor in het plak. Boer Pieter, een goede klant van Roest, zal hem ik grif missen. We kennen altijd heel goed met elkaar en ja, het is een fantastische Fiat. Nou ja, en je had er gewoon altijd USB-steen en alle dingen. We gaan hem zeker missen, maar je had beloofd dat er komt zo'n koffie. Ja, als dat, De kar om bistendokter te worden had van Roest een goed besluit west. Dat is heel goed uitgepakt. En zeker hier in Friesland in de Wadden, daar viel ik me wel tussen. Ja, dus ben ik wel blij dat je nou uiteindelijk in Friesland eindigt binnen. Zeker weten. Ik wil eigenlijk net weer waarom.